Oké, opnieuw hè? Ja? Hallo, ik ben Vince en ik ben zeilinstructeur op Hallo, ik ben Vince en ik ben zeilinstructeur bij Zeilinstituut Beert. In deze locatie is de ideale... Go. Oh, stop. Joost is even staan. Hallo, ik ben Vince en ik ben... Hallo, ik ben Vince en ik ben zeilinstructeur bij Zeilinstituut Beert. Deze omgeving en locatie heeft de perfecte ambiance voor uw bedrijfsevenement. Nog een keer. Hallo, ik ben Vince en ik ben zeilinstructeur bij Zeilinstituut de Beert. In onze omgeving en locatie is de perfecte ambiance voor uw zeilevenement. Hallo, ik ben Vince en ik ben zeilinstructeur bij Zeilinstituut de Beert. Deze omgeving en locatie heeft de perfecte ambiance voor uw bedrijfsevenement. Hallo, ik ben Vince en ik ben... Van de omgeving en de locatie heeft de perfecte ambiance voor uw zeilevenement. Ja. Hallo, ik ben Vince en ik ben Hallo, ik ben Vince en ik ben zeilinstructeur bij Zeilinstituut Beert. Onze omgeving en onze locatie heeft de perfecte ambiance voor uw bedrijf. Nog een keer, maar het ding klikt niet aan. Hallo, ik ben Vince en ik ben zeilinstructeur bij Zeilinstituut de Beert. Onze omgeving en locatie heeft de perfecte... Hallo, ik ben Vince en ik ben zeilinstructeur bij Zeilinstituut de Beert. Nog een keer. Dat ging maar goed. Hallo, ik ben Vince en ik ben zeilinstructeur bij Zeilinstituut de Beert. In onze omgeving en locatie heeft de perfecte ambiance voor uw bedrijfsevenement. Tot ziens en